Een protte mensen leveren op het stuit haar cadeaubon in bij de V&D, omdat ze benauwd binnen dat de winkel dichtgiet. Voor het personeel is de situatie ik nog onwis. Elke keer wacht het op nijs van het haatkantoor, zei bedrijfsleider Auke Henk Doornbos van de Ljouwte vestiging van V&D. Verontreasde ouders van de burgerskwalle in Dokkum hebben plannen om een nieuwe skwalle op te zetten. Dat is omdat er al langere tijd grote frustratie is over de gang van zaken op de basisskwalle. Ouders binnen het net eens maar het dwongen vertrek van master Germ de Vries. Morgen wordt er in de provincie een enquête verspraat over het broeken van de Frieske taal, als onderdeel van een groot taalsociologisch onderzoek van de Frieske Academie. Zo'n 10% van de Frieske huishoudings wordt vregen mij te dwan. Zo wordt de meertalige situatie in Friesland in kaart gebracht. Minister Hennis Plasgaard van Defensie is vanmiddag in Marsum. Ze liet haar daar informeren over de loodsituatie in de dorpen om de Ljouwerter Vleenbasis heen. De minister is uitgenodigd terug om Dennis vanwege de komst van de JSF. Omdat de nieuwe straaljager waarschijnlijk meer loods oorleest Janseel als de F-16. Joen en vannacht bewolkt. Het blijft meest droog en het is 5 graden. Morgen 7 graden. Ik bewolkt, maar een lietse kans op zinnen.